Basisschool Sint-Oda uit IJsselstein bestaat 100 jaar. En dat wordt natuurlijk gevierd. Vrijdag gaven de leerlingen een show weg voor ouders en bekenden. En zondag worden de deuren voor iedereen geopend. Vanmorgen zijn we begonnen met een opening door het schoolcircus. De kinderen hebben de ochtend geoefend. Nu worden ze getrakteerd op poffertjes en pannenkoeken. En dadelijk gaan we met de voorstelling beginnen. En dan zal de hele school een circusvoorstelling doen. En zullen we afsluiten met ons nieuwe schoollied. En tussendoor wordt er nog muziek verzorgd door Jes en Jo. En dat zijn leerlingen van de jeugdfanfare. Wat de kinderen dadelijk gaan laten zien is vandaag tot stand gekomen. De afgelopen weken hebben de kinderen wel gewerkt aan het thema circus. Knutselactiviteiten, filmpjes gekeken, liedjes gedaan. Maar de act die ze vandaag doen, hebben ze vandaag pas verzonnen. Maar er is dit weekend nog meer te zien, hè? Want zondag openen jullie ook de deuren. Ja, 's morgens hebben we een brunch voor alle medewerkers en oud-medewerkers. En vanaf 2 uur nodigen wij iedereen uit om de school te bezoeken. Er is van alles te doen. Zoals jullie hier kunnen zien, een museum over 100 jaar Sint-Oda. Maar er zijn springkussens, fotocollages, selfies kun je maken. Dus ja, ik nodig iedereen uit om zondag vanaf 2 uur te komen. Ja, en het museum is echt alles te zien, hè? Want zelfs de absentielijsten van 1922 zijn nog aanwezig. Ja, als jullie hier kijken, daar is de eerste absentielijsten, die zijn bewaard gebleven totdat we overgingen naar digitaal. En het is echt van 100 jaar terug tot nu, want zelfs een stukje corona komt terug. En wat voor school is Sint-Oda? Kun je dat uitleggen? Wij zijn een school die heel veel samen doen. Niet alleen met de ouders en de kinderen en de leerkrachten, maar ook samen met het dorp. Ook met sponsoring is heel veel nu tot stand gekomen. We zijn een school die ook graag binnen met buiten verbindt. Dat doen we door middel van JELO, leuke uitstapjes, mensen uitnodigen met expertise, die halen we naar binnen. Ja, een hele leuke school om directeur van te zijn. En waar kijk je zelf het meest naar uit? Naar vandaag, de optredens van de kinderen, hoeveel talenten die ze ook kunnen laten zien. En ik vind het heel erg leuk om morgen weer heel veel oud-collega's, maar ook oud-leerlingen te mogen ontmoeten.